Kroes mag doorgaan, waar Cairo uit buiten spelpositie terugkomt. En Kroes scoort bijna, hij raakt de paal. Ik kan me voorstellen dat daar onbegrip is aan Tilburgse kant voor de arbitrale beslissing om Kroes door te laten gaan. Daar waar Cairo uit buiten spelpositie terugkwam. Bij Willem II denkt men dat Cairo aan het spel deelneemt. Maar Bossen laat doorgaan en Kroes raakt de paal. Verheijden speelt in op Abdeloui. Konteman. Doedek. Hil. Toch weer een overwicht van Willem II. Het begin van de tweede helft. Galasek. Maar de beste mogelijkheid dus voor Kroes. Abdeloui. Raza. Niet al te best. Zeg maar slecht. Redding van Doedek op het schot van Van der Heijden. De Visser. Thomasson. Cairo. De Visser. Er zit wat meer dreiging in het spel van Feyenoord. Bosveld met een mogelijkheid. En een schitterende goal van Feyenoord's captain. Je zag het een beetje aankomen. Meer dreiging in het spel van de Rotterdammers. Bosveld wordt even uit het oog verloren. En laat Van Vessem kansloos 0-1 na een kwartier in de tweede helft. Bosveld gokt op de snelheid van Cairo. Maar Hill is net zo snel. Kroes even laten vallen op het midden. En nu demareren. Abdeloui mee in de verdediging. Schop de Argentijn vol in het kruis. En Abdeloui krijgt daar vol geel. Kalue. Romayon krijgt die bal nog voor. Gobbel verdedigd, maar niet best. Kalue. Abdeloui. Scoort. 1-1. Kalue met een mooie beweging zet Abdeloui vrij. Die eerst met links dreigt te schieten. Dan van Gobbel uitspeelt. En vervolgens toch scoort. Komt de man. Romayon. Sanou, linies van Willem II sluiten nu beter op elkaar. Feyenoord wordt teruggedrongen of Feyenoord zakt in. Kan ook. Sanou, een positie waaruit Feyenoord de laatste weken vaker een wedstrijd toch nog besliste. Konterman raakt Van der Heijden en dat is gevaarlijk spel, vindt Bossen. Indirecte vrije trap in het strafschopgebied. En Bossen heeft gelijk. In tweeën dus. Of in drieën mag ook. Abdeloui. Redding Doedek. En in de nastoot Kalue. Vrije trap Victoria. Kalasek die steeds dieper gaat spelen. Daar dendert heel over Van Vossen heen. En wat scheelt dat? Het is Raza die Feyenoord redt. Wat een doen zijn we met z'n allen. We zijn er op haar gevallen natuurlijk. Kaleertig. Louis, Konteman, Valk, Galasek, Romayon. En zo creëert Willem II toch weer een overwicht. Ruimte voor Galasek, dacht hij heel even. En plotseling de kans voor Romayon. En wat een goal van die verdediger. Ineens genomen en binnengeschoten. Goeie actie van Galasek. En daar duikt plotseling Romayon op. En dan is Doedek, zelfs Doedek, kansloos. Van Gobbel is de vrije man. Bosveld. Corner. Veel lengte heeft Feyenoord nu. Met Somalia, met Kroes, met Konteman, de corner van Samardzic. Die merkwaardig genoeg laag wordt geschoten. Herkansing. Nu hoog. Daar is Konterman. En van de doellijn samen Van Vessem en Romayon. Romayon dus die eerst scoorde. En nu de bal samen met Van Vessem van de doellijn haalt. Eindelijk weer een succes voor Co Adriaanse na een paar slechte prestaties.
Kalasek en Abdeloui nemen de tijd voor deze corner. Kalasek. Sanou. Abdeloui. Het zijn de laatste seconden van deze wedstrijd. Waar Abdeloui nog eens een corner eruit haalt. En dan fluit Bossen voor het einde. Wint Willem II van Feyenoord en de Brabantse buren. In Eindhoven lachen zich rot om dit Rotterdamse verlies. En hij is de held. Promayon scoorde de winnende goal.